Het begon van de morgen al hier met bewolking, een protte bewolking. Maar de sinnesoeden staan gewoon meer en meer terugkomen, staan gewoon ik meer opklarings. Ja, en dan blijft het nog altijd een droeg van de boeren. Je kunt het wel een lid op het loon wat je wil. Maar de zult staan gewoon, of de natuur, zult staan gewoon, ik wil weer eens wat wetterbroeken kennen. Nou, dat komt denk ik net jeder als takkemieke toontje. Dat we dan komen ze op een enkele bui of een buiken. En daarvoor hebben we eerst nog die noordelijke wind, die een fris karakter had. Met takkemieke gaat de wind uit het noorden naar het zuidwesten ta. Ik zet het op mijn richtje. Joen en vannacht. Eerst nog vrij helder waar, staan er gewoon meer bewolking, zo'n 10 graden als temperatuur en de wind, nou, die komt uit het noorden-noordoosten mee. In het kust- en watergebied nog altijd vrij krachtig. Morgen bewolking, regelmatig zinnen, natuurlijk droog waar, temperatuurverschillen, ja, 15 tot 19 graden, de hoogste temperaturen in het smoeke oosten en het zuidoosten van deze provincie. En de wind nog altijd mat eerst en die is matig en vrij krachtig. Dan zeggen we vooruit. Manje droeg waar, maar een temperatuur om het bij de 17 graden heen. Tiesje droeg waar, maar zinnen en 18 graden. En op Waasje komt de wind meer uit het zuidwesten bij. Dat zullen we merken. En dan hebben we overal een warme en volle zomerdag. Maar een gemiddelde temperatuur om het bij de 22 graden heen. En ik zei het al, takkemieke tonnetje kans op een enkele bui. Maar we maken manje, maar weer even in het Waasje.